In de Oosterham wordt momenteel druk gerepeteerd voor Magnifiek. Dit is het jubileumconcert van het jarige Sub-Materus Tutela. De muziekvereniging uit Oosterum bestaat namelijk 100 jaar. Het wordt een heel groot jubileumconcert. Dat wilde de muziekvereniging heel graag. Als je 100 jaar bestaat moet je ook iets heel speciaals doen, vinden ze. Dus we trekken echt alles uit de kast. De muziekvereniging natuurlijk staat centraal. Die hebben ook een hele goede slagwerkgroep die mee gaat doen. Daarnaast is er een projectkoor gevormd. Dat gaat ook meezingen. We hebben een aantal hele goede vocalisten uitgenodigd. Roy Verbeek, G. Titulair, Helle Nillissen en Ben Roel komen zingen. En dan hebben we nog de dansgroep van Mirna van den Bos. We hebben nog de Jambo Afrikaanse dansers uit Nijmegen. We hebben een combo wat meespeelt. Ja, echt te veel om op te noemen. Pipers. Het wordt echt een mega groot spektakel. Het projectkoor zal tijdens het concert nummers als Stairway to Heaven, Home en Earth Song ten gehore brengen. Niet alleen in geluid, maar zeker ook visueel is het straks bijna onmogelijk om niet te weten dat Sub-Materus Tutela 100 jaar bestaat. Ja, de PR-commissie draait ook op volle toeren. Dat is natuurlijk erg belangrijk tegenwoordig, zowel op social media waar ze te volgen zijn, maar ook in het dorp worden de straatnaambordjes. Daaronder er komen steeds meer nieuwe straatnaambordjes te hangen met daarop een titel van een muziekwerk of de oprichter van de harmonie, maar in ieder geval namen of titels die iets te maken hebben met het Magnifiek concert op 3 november, zodat mensen in het dorp zelf ook steeds meer gaan zien, hey, 3 november moeten wij naar de evenementenhal in Venray, want daar gaat iets geweldigs gebeuren. Het eindresultaat is op zaterdag 3 november vanaf 8 uur te horen in de evenementenhal. Kaartjes zijn via de website van Harmonie Oosterum al te reserveren.